De Leeuw begon pas op latere leeftijd een carrière als acteur. Als 44-jarige maakte hij voor zijn hobby acteren zijn werk. Ze dacht dat het dan makkelijker ging zo en daar stond dan fleurig op een verhaal komen zo. Romke wie een hele serieuze acteur. Hij houdt van drama, dramatische personages. Dat gaat me heel goed aan. Hij kon moesten verdiepen in personages en onderzoek naar dwan en alles die in het teken van het karakter dat er uitbeeld moest. Er weer automonteur en speler bij het amateurselschap Rjocht en Sljocht. Bij het theater die de Nijmegen haast 40 voorstellings, onder andere in het spektakelstuk Abe. Hij speelde rol in de films De Dream en De Vuurtour, beide van Pieter Verhoef. Acteur Jan Arends had een proto met de Leeuw werken. Romke had er altijd al bij geweest. Ik ken Romke van, ik denk begin 70 jaar. Zit op een cursus bij Piet van der Zee. Dat zeg ik Romke voor het eerst. Romke weer 20 jaar ouder dan ik weer. Ik weer 20, hij weer 40, dus weet zo wat. En hij weer een soort, van mij een soort, nou huid is net het goede woord, maar wie wil een maat die wie ziet in hem hier. Wat, ja, ik kon geweldig met Romke opzetten. En hij voor theater, hij weer voor elke actie, wat er weer gebeuren moest, want wij weer doen natuurlijk alle keren weer de actie vierden, omdat er geen subsidie kwam. En daar weer Romke die roem voorop. Ik voor het Frieske toneelselschap Theater had de Leeuw van grote budgetting werst. Romke de Leeuw is 83 hier worden.